En we gaan nog niet langer in spanning gooien, dames en heren, want het volk heeft eindpunt gegeven aan Wij kleuren de wereld uit Kessel. Het is opgericht ooit om een dam op te werpen tegen al die Nederlandstalige vastelovensliedjes, of carnavalsliedjes moet ik eigenlijk zeggen dan. Nou, dat is hartstikke goed gelukt, hè, want er wordt amper meer Nederlands meer gedraaid. Die ontwikkeling die is eigenlijk alleen maar steeds groter en meer geworden. Wat uiteindelijk ook gezorgd heeft dat de artiesten die de LBK succesvol zien ook gevraagd werden door de hele provincie. Dat is dan toch ook een beetje de muzikale kurk hoe de vastelovende bedrijf. Mijn eerste finale was in Sittard, toen zaten er 3000 man in de Stadssporthal in Sittard. Afgelopen jaar waren het wie spreken 7000, 8000. Dan is al die gehoord dat het verschil is in publieke belangstelling. Dat heeft allemaal bijgedragen aan het evenement wat nimmer weg te denken is in de Limburgse cultuur. En dat kent Heller, W3! Dat kent nog Heller, W3! 10 jaar geleden was de discussie, er moest de invloed van het volk ook wel niet te groot maken, want er zien sommige artiesten die hebben een grote aanhang en die sms'en vrij makkelijk. Afgelopen jaar hebben we gezien dat er een behoorlijk verschil zo tussen de jury van de LVK en van het volk. Hè. Het ging van braaf naar beter, naar blokken. Dus je moet elke keer wel proberen weer een beetje een evenwicht te vinden in hoe houdt ze rekening met het feit dat die stem van het volk wel gehuurd moet worden. Maar dat het ook zo moet zien dat de kwaliteit van het liedje ook heel uitdrukkelijk goed gewogen kan worden. En dat betekent ook dat ze elke keer die oor grote teleur moest leggen, moest kijken wat er leeft, door met mensen over moest praten en dan vervolgens het in deze zin moest aanpassen. En dat hebben we in al die jaren ook gewoon geprobeerd. Hè. Dus constant dat evenwicht vinden tussen traditie en de noodzaak om dingen aan te passen. Ja, uiteindelijk gaat het volk beslissen en ik heb straks al gezegd meer dan 30.000 sms'jes en telefoontjes. Ik denk dat het belangrijk is om niet zozeer te zorgen dat het alsmaar groter en groter wordt, maar wel dat de essentie van zorgen dat er een goede manier is om de carnavals, de vastelovensmuziek, om die als het ware goed te laten bloeien, dat ook vooral voor de toekomst door zoiets als de LBK kan weer gecontinueerd.